Ja, wat er gebeurt is heel in het gebied. Er is in de oorlog een protest gebeurd in het gebied. Er is maar één ding, er is een bunker in het gebied die er nog steeds zit. Maar verder is er heel weinig meer te zien. En het zou heel mooi zijn als het verhaal van wat hier vroeger al gebeurd is, dat die optekenen worden voor het nageslacht. Deze bunker is een van de verhalen die de projectgroep Atlantic Wal toegankelijk maakt voor het publiek. Liek als het verhaal van een Duitse piloot. Die is jet iets, maar zijn vliegtuig Delstwaard in het Madeleeg. Die was misschien wat overmoedig. Die had de groeningsketten en die zit ik nog steeds in de groen. Want de Duitsers konden die man er net weer uitkrijgen. En later is er ook nooit meer een poging dienen. En die man dat is eigenlijk zijn graaf worden. En Per Delien heeft er een paneel op een bunker geplaatst ter nagedachtenis van die man. En dan hoort hij aan wat hier vroeger in de oorlog gebeurde. Maar krap rond 3 miljoen euro uit het waardfonds wordt bezocht om restanten van de Atlantic Wal te herstellen en die op een bier te maken. De bedoeling is dat dat taak om hier gebeuren zal. In het kweltencentrum bij het Madeleeg binnen al oorlogsverhalen te zien. Dit is een informatiezuil. Hier kun je een hele grote digitale informatie in kwijt. Echte groene informatie of video's bijvoorbeeld van mensen die de oorlog mooi maken, die een verhaal vertellen. Ja, er is al wat zichtbaar maken. Zo'n potje bijvoorbeeld, hier zit een oefenbom in, een modeltje. Die kun je op zo'n ding zetten en dan komt er op de iPad een verhaaltje over de oorlog, over het vliegveld wat hier west is, het oefenvliegveld. Zijn je er al wat zichtbaar, maar er zullen nog veel meer gebeuren kunnen.